Ik ben Daan Herweg. Ik geef hoofdvak jazz en poppiano aan het Artis Conservatorium van Zwolle. Ik kom uit een muzikaal gezin en er was altijd muziek thuis en er was een piano en elke keer als ik er langs liep moest ik eraan zitten. En ik hoorde jazz via mijn vader, Horace Silver, Herbie Hancock en dat moest ik gewoon ook. Dat was gewoon helemaal geen vraag. Als je iets kan, moet je het delen. Lesgeven is heel mooi en heel leuk om te doen. En het houdt jezelf ook scherp. Dus je krijgt ook heel veel van de leerlingen. Het houdt je in de scene, het houdt je betrokken bij wat er allemaal speelt. Ik zeg altijd tegen mijn studenten als ze bij mijn les komen, ook bij mijn bandjes, van wij zijn collega's. Alleen jullie zijn 20 jaar jonger en ik heb veel meer meegemaakt. Dus je deelt gewoon ervaringen en je geeft tips. En je probeert te inspireren en te motiveren en te laten zien hoe je dingen aan kan pakken vanuit speelplezier en lol maken. Samenspel, luisteren, niet alleen maar met jezelf bezig zijn. Ik noem het altijd center stage, dus midden van het podium staan terwijl je er niet staat misschien. Dat soort dingen, daar ben ik altijd erg mee bezig. Dus op de wat menselijke kant van het musiceren vind ik belangrijk. Ik had natuurlijk netjes klassiek les en ik ging braaf mijn Mozart en mijn Chopin spelen. Dat ging eigenlijk best goed. Terwijl ik die stuk aan het spelen was, dacht ik altijd, oh, dat is ongeveer wat ze aan het doen zijn. En dan ging ik er hetzelfde mee aan de haal, waardoor ik altijd nooit verder dan maat 2 kwam. Dus dat was eigenlijk best wel slecht, maar uiteindelijk ook wel goed. Want daardoor had ik gelijk altijd wel een soort creatieve inborst. En ook boogie woogie, dat was ook een ding. Gewoon dat je op de piano gewoon eigenlijk, dus eigenlijk... Uren was ik het aan het doen en dan vooral de groove zitten spelen. Ook Batman had ik. Ik geloof dat mijn moeder daar wel gek van werd op een zeker moment. Maar dat heb ik denk ik gewoon 10.000 uur te doen of zo. De meerwaarde bij ons is dat ik en mijn collega Maarten hebben gewoon een mooie dynamiek als het gaat om keyboards, synthesizers, sounddesign en bij mij wat meer de basics van piano spelen. En natuurlijk ook wel gewoon jazz en standards en improvisatie. En dat vereist ook een beetje een andere aanpak van het pianospel. Je ziet bijvoorbeeld iets meer dingen als piano drumming. Dus dat is eigenlijk gewoon ritme. Met 2 handen eigenlijk drummen op de piano. Dat is heel specifiek. Dat is echt iets anders dan gewoon jazzpiano, weet je wel. Dus daar besteden we veel aandacht aan. Sound, time, voicings, ook gewoon klank maken. En dan ook wel gericht ook op pop, soul, gospel, dat soort stijlen. In alle muziek. Gewoon heb je toetsen, piano, synthesizers, orgels. Het is gewoon een heel groot en breed instrument. Er is heel veel repertoire voor. En je kan echt alle kanten ermee op, weet je wel. Dus dat maakt het voor mij heel, gewoon het coolste instrument. Dat is altijd wel een leuke competitie van, nee, mijn instrument is cooler. Dan weet ik al dat piano toch wint. Dus ik doe niet mee aan die discussie.